lie. Ṣé bá ń bá mi sọ̀rọ̀? Àwọn tèmi yapa tó bá mú ẹ̀ ń kọ̀rọ̀. Ṣé bẹ́ẹ̀ wá mi? Wọ́n fẹ́ bá mi sọ̀rọ̀. Tó bá wá mi, wọ́n wá bá mi sọ̀rọ̀. Àwa fíàṣì. Àwa fíàṣì. Àwa fíàṣì. Àwa fíàṣì gan, oh yeah, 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 yeah. Àwa fíàṣì gan, tó bá wá mi. Àwa fíàṣì gan, tó bá wá mi. Sinaasappel met kaneel. Super lekker. Het grappige is van dit. Jaren terug maakte mijn oma altijd dit voor mij. Sinaasappel met kaneel. En zij had altijd eigen originele stokjes, kaneelstokjes. En dat maalde ze. En ze had eigenlijk zo'n een oude, ik weet niet hoe dat heet. Hoe heet dat nou joh? In elk geval, het was van koper. Met een soort hamer erin. En dat ging ze dan malen. En dan kreeg je dan poeder van. En dat gooiden ze dan op sinaasappel. En dat was super lekker. En ik was dat helemaal vergeten. Hè? Dus ik denk de laatste keer dat ik dat gegeten heb is 5 jaar of 6 jaar geleden terug. Tot een paar dagen terug. Ik kwam thuis en mijn vrouw maakte dit ineens. En ik had echt een déjà vu. En ik verlangde naar die tijd. Heerlijk met mijn oma. Sommige momenten zijn echt, ik krijg er een beetje kippenvel van. Sommige momenten die blijven echt bij je hangen. En dan zou je zo graag willen dat dat weer terugkomt. Maar goed, daar gaat onze video niet over. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je een bad stevig kunt afkitten. Zodat die nooit meer gaat kraken, maar ook dat het kit niet loskomt. Want heel veel monteurs en doe-het-zelvers maken een grote fout wanneer zij het bad gaan kitten, dat ze hem afkitten zonder het bad te vullen. Kunststof baden, en met name ook kunststof baden, op het moment dat je die vult met water, zal die gaan zakken. Stel voor je zou hem kitten zonder het bad te vullen, dan kit je hem lekker af. En dan een paar dagen later ga jij douchen en je vult het bad en dan gaat een litertje of 100 in. Gaat het bad zakken en hij kan soms wel een centimeter zakken omdat hij van kunststof is. En dan scheurt je kit los. Ik ga je laten zien hoe je het beste dit kunt doen, zodat je jarenlang kan dobberen in je bad zonder problemen. Ik ga nu even lekker verder met mijn sinaasappel met kaneel. En ik sluit het af met een dadel. En dadels zijn echt super lekker, super gezond. Veel suiker in. Maar je kan beter deze suikers eten dan een suikerklontje, vind ik. Maar het is super gezond en als je hier de dag mee begint, krijg je power, jongens. Power. En dat heb je zeker nodig als je een bad gaat plaatsen. Veel kijkplezier. Oh ja, ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal. Dan blijf je op de hoogte. En vind je deze video leuk? Geef dan een dikke duim omhoog. Veel kijkplezier. Dat is wel vol genoeg. Jongens, dan is het nu tijd geworden om het bad te kitten. En dan ga ik jullie nu een trucje van de trucendoos geven. De trucendoos wordt helemaal wijd open gezet. Eén belangrijk punt wanneer je je bad gaat kitten. Kunststof baden, die veren altijd. En ik moet ook erbij zeggen dat we deze bad heel goed hebben ingemetseld. Dat de werk en de beweging bijna helemaal weg is. Maar je zal dat nooit helemaal wegkrijgen. Waarom? Omdat het een kunststof bad is en hij beweegt. Ik ga hem zo meteen afkitten. Ik vul eerst mijn bad tot ongeveer de helft of net over de helft. En dan pas ga ik kitten. En waarom vullen? Omdat hij nu gevuld is, is hij al een stukje gezakt. En ik ga nu kitten, dus ik kit hem helemaal goed af. Ik laat hem 48 uur droog en dan trek ik het stop eraf zodat het water naar beneden gaat. Dan zal jouw bad laag blijven. Doe je dat niet, ga je hem gewoon afkitten zonder je bad te vullen, dan heb je een probleem. Want wanneer jij je bad gaat vullen, zal je bad gaan zakken en na een tijdje komt je kit los. Jongens, alsjeblieft, weer een trucje van de trucendoos. Neem hem in ontvangst. Kom Abdul, we gaan nu beginnen met kitten. Zo, dan heb ik hier jongens een heel mooi spul.
Deze spul is geweldig wanneer je kit weg wil laten halen. Als het blijft plakken aan je handen of aan je kitspaalden van de muur. Als het nog zacht is, haal je dat heel makkelijk weg. En het blijft niet maar oneindig plakken en allerlei dingen. Dus super spul. En ik zal je even demonstreren. Let op, ik heb hier wat kit. Kijk, ik heb hier wat kit. Moet je kijken. Het gaat er heel makkelijk vanaf. Je hoeft niet eens hard te drukken. En het gaat gewoon makkelijk weg. Let op. En dat geldt ook voor tegels. Kijk, ik heb daar wat kit. En dat haal ik heel makkelijk weg. Zo. Deze bad is helemaal klaar, jongens. Vond je deze video leuk? Geef een dikke duim omhoog. En ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal. Dan blijf je op de hoogte. Voor nu, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye!